Want er werd gezegd een zakelijke overwinning van Roda. Natuurlijk broodnodig, of zakelijk of niet. Maar hoe kijk jij daarnaar? Ja, wat hij al zegt. Ik denk dat wij de eerste helft niet onder controle hadden. Ik denk dat het een beetje suft was vanuit onze kant. Ik denk, ja, de tweede helft hebben we het wel nog een beetje omgezet. Was het ook nog steeds niet echt heel goed. Maar ik denk dat zowel VVV als wij niet heel veel kansen meer hadden gecreëerd. Op die kans van Boyd die er wel in mocht. Ja. Maar, wel heel mooi, hè? Ja, klopt. Maar ja, wat ik al zeg, die eerste helft was gewoon niet goed van onze kant. En ik denk dat de tweede helft nog een beetje gerecht hebben. En waar ligt het nou aan dat het in de tweede helft anders is? Dat het beter lukt? Heeft dat met wissels te maken? Want jij kwam er onder andere in. Dat ze op de flikker hebben gekregen in de rust, niet? Niet op de flikker, maar de trainer zei wel van, dat we met geluk mogen spreken dat we hier 1-0 voor staan. En dat er wel veel meer energie in het spel mocht gelegd worden. Maar zegt hij dat deuren slaand? Of zegt hij dat... Nee, ik moet zeggen dat hij dat heel rustig zei gisteren. Ja? Want dat begreep ik dus van Roda zijde niet. Want ik vond, wat jij zegt, Levi, heb je helemaal gelijk in. Er verdiende eigenlijk maar 1 ploeg met de rust om voor te staan. Dat was VVV. Ja, dat zei de trainer. Maar je staat op de tweede plek. Je hebt eigenlijk de laatste week je zelfvertrouwen getankt. Lekker weertje. Goed gevuld stadion. Alle ingrediënten zijn daar om te denken van, we gaan lekker voetballen en lekker er tegenaan. En het leek de eerste helft net alsof ze het te warm hadden. Of geen zin. De VVV, daar zat veel meer dynamiek in dan bij Roda. Ja. De druk? Energie. Veel meer energie. Ja, dat denk ik niet. Wat ik al zeg, het oogde gewoon heel suft. Het was alsof we geen energie hadden om te spelen of zo. Ja, dat was gewoon wat we misten gisteren, vooral die eerste helft. Maar er is geen sprake van... het zijn nog maar 5 wedstrijden en je kunt rechtstreeks promoveren. Dus ik kan me voorstellen dat je ook denkt van elke tegenstander is een potentiële bananenschil. Je kunt rechtstreeks promoveren, je wil rechtstreeks promoveren. Ja. Toch? Dat is nog een verschil, dat neem ik aan, ja. En wat zei ik vorige week? Groningen gaat ook niet iedere wedstrijd winnen. Groningen speelt gelijk. Ja. Maar datzelfde geldt voor Willem II. Die gaan ook nog 1 of 2 keer verliezen. Dus ik denk 2 keer. VVV volgende week toch? Hè? Groningen is dat. Of Groningen, sorry. Ja, Willem II speelt vanavond nog eerst tegen Jong Utrecht. Kijken jullie naar de ranglijst na elke wedstrijd of niet? Ja, nu begin ik wel naar de ranglijst te kijken. Ja. Wij strijden natuurlijk met 4 ploegen, denk ik, om nog een beetje... MVV, Emmen, Cambuur. NAC ook nog in. Ja, NAC staat volgens mij... NAC staat wel 4 punten los, dus, maar ik vond het knap, want ik weet dat je geblesseerd was afgelopen week. Maar als je dan de eerste helft zag, jij en Sierra waren de baas op het middenveld. Ja, ik had een slijmbeursontsteking in mijn knie. Dus was ik twijfel eerst of ik zou spelen. Maar uiteindelijk kon ik wel spelen. En met Sierra heb ik gewoon een hele goede klik op het middenveld. En, jullie raken die bal allebei niet kwijt, hè? Nee, sta ik iedere keer wel van te kijken. Ondanks dat jullie een turf hoog zijn allebei, bij wijze van spreken. Maar je raakt die bal niet kwijt. Dat is echt mooi. Nee, klopt. Weinig momenten balverlies. En Sierra is gewoon iemand die uit een druk... die ervoor kan zorgen dat wij onder de druk van de tegenstander uit kunnen spelen. En om mij dan eigenlijk in de volgende fase van het veld te bereiken. Is dat voor jou speciaal, Levi? Is dat een derby voor jou tegen Roda? Ja, ik voel het wel. Leeft dat? Ja, zeker. Ook onze supporters mochten niet mee, maar onderweg stonden ze wel op een viaduct. Op een viaduct met een spandoek en met fakkels. Dus je weet ook dat het bij de supporters leeft. Dus bij ons ook, ja.